En bij ons is aangeschoven Wim Kremers. En als dat op donderdag is, dan betekent het dat we het gaan hebben over de Limburgse volkscultuur. Van harte welkom, Wim. Ja, je bent traditioneel nooit alleen in die eigen rubriek. Ik ben altijd omringd door een goed soort mensen, zal ik maar zeggen, die zich bezighouden met de volkscultuur. En meestal iets te maken hebben met cultuur in de ruime zin. Stilstaande sfeer. We hebben natuurlijk de volkscultuur. Ja, we beginnen natuurlijk met Monique Schaarsma. Monique Schaarsma is zangeres. We komen daar later op terug. En Ubbo van Pichelen. Mooie naam, uit Groningen. En Ubbo, dat is een van de organisatoren van het Limburgs Korenfestival 2013 in Tegelen. En daar willen we het eigenlijk over gaan hebben. Ubbo, er zijn natuurlijk een heleboel mensen hier in Limburg die niet weten hoe lang die koren al bestaan. Maar nog veel belangrijker, hoeveel koren we überhaupt hebben in Limburg. Dat is een hele goede vraag, want het is lang wat onduidelijk geweest. En ik zou nog niet met enige nauwkeurigheid dat kunnen zeggen. Maar we schatten tussen de 11 en 1400 koren. En ik tel daarbij alle koren van kerkkoren, kinderkoren, oudere koren, oratoriumkoren. Dat aantal. Er zijn er heel veel bij het bisdom aangesloten, maar er zijn ook een aantal ongeorganiseerde koren. En met name, ik heb ook een bestuursfunctie van het Verenigd Nederlands Korenorganisaties Limburg, willen wij heel graag ook de ongeorganiseerde koren aan ons binden, omdat wij hen iets kunnen bieden. Maar wat moet ik me voorstellen onder een ongeorganiseerd koren? Dat zijn een beetje de zaadhermenieën van de korenwereld? Of? Dat zou zomaar kunnen. Maar ik heb een wat nuchtere benadering. Dat zijn die koren die wel regelmatig samen zingen, maar bijvoorbeeld nooit een inschrijving bij de Kamer van Koophandel hebben gedaan. En daardoor officieel misschien wel niet bestaan. Monique, du zit volgens mij in een georganiseerd koor. Ja, dat klopt. Ja, bij zanger op Cozy Cantare, op Oetbeek. Ja, dat klopt. En wat is dat voor soort koor? We zijn een groep bestaande uit 25 enthousiaste dames. De leeftijd ligt tussen de, we zijn 40ers en 50ers. We staan onder leiding van Ria Jansen. We werden begeleid op keyboard door Karen Leijsenaar. En we verzorgen overal optredens in kerken, winkelcentra, festivals, kerstconcerten, Magisch Maastricht, noem het maar op. Maar gaat het eigenlijk om het zingen of gaat het ook een beetje... Nee, om het zingen. Dat is voor de keel te smeren, Wim. We zijn samen in... Het zijn de gezelligheidskoor, moest ik de vooruitsluiten. Maar zo, het een of het ander niet uit te sluiten, hè? Nee, we zijn samen ook een hele hechte, gezellige groep. Maar het gaat om het zingen en om een goed resultaat neer te zetten. Ja, als ik aan koren denk, moet ik altijd aan kerkmuziek denken. Maar volgens mij klopt dat niet helemaal. Hè? Nou, dat is eigenlijk wel heel goed. Er zijn eigenlijk twee bronnen van de koren. Enerzijds uit de kerk, het Gregoriaans en wat daar zich uit heeft ontwikkeld. Maar er is natuurlijk altijd gezongen, ook buiten de kerk, aan de toog. Mensen op het land, mensen die werkten, die zongen en die zijn gaan samen zingen. En je hebt die beide stromingen nog steeds, de wereldlijke koren, maar heel veel koren zijn kerkkoren. En met heel veel goede inzetten en een hele nuttige rol in de liturgie. En we hebben zo'n wereldkoor, dat hebben we gedeeltelijk neven ons zitten, maar we hebben daar zelfs beelden van. Want vorig jaar hebben we weer een groot festival gehad hier in onze eigen studio bij TVL. En daar heeft het koor van Monique die gezongen. Klein stukje, even luisteren. Als het hoort, best tevreden over, want Geer gaat zondag op concours. Ja. Dit gaan we ook brengen, niet hetzelfde repertoire, maar wel dit niveau. Ja, zeer zeker. Ja. We hebben al eens metgedaan in het Limburgs Korenfestival. En daar hebben we toen ook goed gepresteerd. Toen waren we door naar de halve finale van het Nederlands Korenfestival. En daar hebben we weer enorm van geleerd. En toen zijn we daarna, we hebben dus ook een workshop daarna gedaan nog op het gebied van podiumpresentatie. En we zijn enorm gegroeid. En we gaan nu weer meedoen. En we doen met dit jaar in de hoogste klasse, in de A-klasse. Extra uitdaging. Ja, zeker. En ja, ik hoop dat we genoeg punten krijgen dat we door zijn naar de finale van Nederland. En dan gaan we door naar Hollands Got Talent of zo, of niet? Ja, dat weet ik niet. Nee, of is dat ook weer... Korenslag of je hoorst dat? Korenslag. Ja, dat zou...
Geef het dat nog? We zitten hier met twee leken natuurlijk aan tafel. Neem het ze niet kwalijk, maar het Limburgs Korenfestival, dat is natuurlijk toch wel wat meer. Hè. Vertel nu even wat daar voor kwaliteit bij elkaar komt. Ja, dat weet je niet helemaal van tevoren. Resultaten behaald in het verleden zijn geen enkel garantie voor de toekomst. Het specifieke karakter van het Limburgse Korenfestival is dat het een onderling treffen is in de positieve zin. Niet uitsluitend competitief. Aan elkaar laten horen hoe ver je bent, wat voor repertoire je hebt. Maar er zijn ook heel veel ontzettend goede koren die eigenlijk op het nationaal niveau zouden kunnen meedoen. En daarvoor hebben wij een jury georganiseerd. Die jureert volgens de normen van het Nederlands Koorfestival. En die ook met de behaalde punten je toegang geven tot de finale ronde van het Nederlands Koorfestival. Die als het goed is, en daar zitten nog wat subsidiëringsvragen bij, waar niet in de cultuur van Nederland. Maar als het doorgaat, dan gaat dat in juni 2014 in Haarlem plaatsvinden. En daar kun je dus echt koor van het jaar worden. Ja, maar wat mij opviel, want Wim zegt wel, wij zijn leken, maar ik heb me toch even verdiept. Ik kom dan op de website Huis voor de Kunsten uit. En daar staat, veel koren willen wel meedoen aan het Limburgs Korenfestival, maar niet beoordeeld worden. En toen dacht ik, dat is opmerkelijk. Ja, dat is misschien opmerkelijk. Ik kan me dat voorstellen. Ik zing zelf ook in een koor wat niet staat te trappelen om daar mee te doen. Is dat bang voor een slechte beoordeling? Dat zal voor een deel zo zijn, maar je moet ook niet onderschatten hoeveel voorbereiding dat kost. En dat zal je ook zeker kunnen beamen. Je bent daar heel lang mee bezig. Het uitzoeken van het programma, je podiumpresentatie, de choreografie die daarbij hoort. Je doet het er niet zomaar even bij. Ja. Maar mag ik dan wel vragen, als leek dan weer? Dat zijn toch dingen die je als koor doe je toch, heb je toch, neem ik aan, sowieso de intentie om te gaan spelen voor mensen of op te treden. Dus al die dingen komen toch vanzelf eigenlijk voorbij? Ja, in het hart van de koorzangers zit besloten dat je wilt optreden. Je wilt voor een publiek, en dat kan in de kerk zijn, dat kan een kerstuitvoering zijn. Ja. Maar je meten met andere koren stelt toch andere eisen. Dan moet je meer de puntjes op de i zetten. Je dirigent moet het ook willen, want hij of zij moet dat kunnen dragen. Je moet het kunnen waarmaken met het kiezen van je programma. En voor een aantal koorleden die misschien niet die extra repetities zouden willen doen, die zeggen van, laat ons maar gewoon optreden zoals we zijn. En die extra meter, dat doen we misschien volgend jaar. Maar laten we ook eerlijk zijn, het is ook een financiële kwestie. Het is meestal, en het koor van Haan natuurlijk niet, maar er zijn koren die moeten extra repetities inhuren, die laten extra repertoire maken. En, heb ik me laten vertellen, die huren zelfs extra zangers in. Dat doen we niet. Nee, dat dacht ik al. Nee. Dat dacht ik net. Nee. Maar er zijn koren, heb ik me laten vertellen, die zijn zo ambitieus. Ja, maar dat is in de totale muziekwereld. In de totale muziekwereld. Maar daarom willen mensen vaak niet aan die concoursen deelnemen. Want daar zit altijd een beetje een oneerlijke factor. Hè. Als je de harmonie en wereld pakt, dan zit korpsen met 20 geleende muzikanten. En als je de korpsen ziet een week na de concoursoptredens, dan is dat qua niveau veel minder, maar zeker qua leden. Ja. Is dat zo? Ik ga niet aan commentaar, maar als buitenstaander. Is dat ook in de korenwereld inmiddels al ingeburgerd? Ik denk dat voor sommige uitvoeringen je hulpzangers vraagt. Hè. Als je bijvoorbeeld als je een groot werk wilt uitvoeren waar je heel veel mannen bij nodig hebt. En in de gemengde koren zijn de mannen altijd sterk in de minderheid. Ze worden erg vertroeteld, dus ik kan iedereen aanraden te gaan meezingen. Maar dan heb je soms voor de balans in het koor meer zangers nodig. Nou, die ken je uit je eigen netwerk. Of je vraagt mensen via je internetsite. En dan heb je dus een aanvulling nodig. Die worden niet betaald. Maar dat is wel een mooie term, hulpzanger. Hulpzanger, ja. Ja, een hulpzanger. Ja. Dat lijkt me nog iets voor. Als hulpzanger, laten we dat niet doen. Volgens mij is dat repertoire niet beschikbaar in de koorwereld. Wat ik wel interessant voor Nou, je weet niet wat voor repertoire. Elk repertoire dat je kunt denken, is er. Ja, maar toch, ik ga je nu beschermen. Dat repertoire wil je niet horen. Wij doen eigenlijk mee. Wij hopen natuurlijk dat we genoeg punten halen en doorgaan. Maar wij doen eigenlijk net mee ook voor een juryrapport. We hebben heel veel optredens per jaar. Overal mogen altijd hele lovende woorden ontvangen van het publiek. En dat was een keer echt beoordeeld. Ja, en zo'n jury die heeft natuurlijk altijd puntjes van aandacht. En daar gaan wij dan weer aan verder werken. Wij doen het nou ook voor... Ja, maar dat is voor een jury denk ik ook het mooie van het Korenfestival dan. Aan de ene kant mensen die ambitieus zijn en zeggen ik wil, maar anderen die zeggen laat me lekker zingen. Daar gaat het om en die zijn er beide. We hebben ook nadrukkelijk rekening gehouden met die twee benaderingen. Je kunt nu ook meedoen, buiten competitie, maar wel een oordeel krijgen. Dan kun je dus met je dirigent, met je bestuur zeggen, nou, we gaan de volgende stappen maken, daar gaan we aan werken. En de volgende keer willen we misschien wel de echte meetlat gemeten krijgen. Mooi zo. En we kunnen daar terecht integelen. Precies. Sluit hem af, Wim. Hoe laat kunnen we daar terecht?
Je kunt er vanaf 8 uur binnen, want dan ben ik er. En ik ben er tot middernacht, dus loop gewoon binnen. Het is gratis toegang, het is een heel gevarieerd programma. Zonder aanstaande. Iedereen is van harte welkom. Mooi zo. Wens ik jullie beiden heel veel succes aanstaande zondag. Dank jullie wel. Dankjewel.